Krap, hè? Ja, en dan gaan we even lekker zwemmen. Goed zo, ja. Dat is lekker. Dit is de laatste die we in bad doen. De laatste die je in bad doggen. Nou, waarschijnlijk wel. Als moeder naar huis mag met de baby's. En er komen geen bevallingen meer. Dus dan is dit het einde voor ons. Annemarie Terpstra werkt hier al 38 jaar en dan doet Aski zeer. Ik zit hier al heel veel jaren. En dan is het wel een rang dat je die laatste paar jaar niet af kan maken hier. Maar het is niet anders. Wietske Lausma bevalt je voor de tweede keer. Ze vindt het spietig dat de liedskaligheid verdwijnt. Dat is wat liedser al die keren, maar wel heel persoonlijk. De meesten, het personeel is heel begaan met de patiënten. En je haar alle tijd en meer tijd en aandacht ervoor. En dit is Grietje. Zij is de laatste poppe die je met haar mem uit van huis wezen zal. De mensen die het nu nog lezen, die kunnen lezen blijven tot tonsje. Tonsje aan het eind van de dag met de afdeling leeg wezen. Mochten ze net in huis staan kunnen, dan gaan we in de oorlist met de betreffende patiënten om te zien dat ze in de oorplaats worden kunnen. Tineke Weidenaar komt uit de nachtdienst en docht haar allerlaatste oordracht. En dan kunnen de ziekenhuiskwannen in de tas maar naar huis. Ja, wat zien ze hier belangrijk? Dan neem ik ze maar even, dan kon je net wetten wezen. Nee. Wat jou dat voor gevoel? Wel een beetje rotgevoel, ja. Ja, afscheidsgevoel. Ja. Een rouwgevoel, ik wil maar zeggen. Een rouwgevoel. Ja. Hoe lang ga je hier werken? Ik ga hier zo hier werken. En het ontzettend naar de zin horen en je gaat hier wat opbouwt met je collega's, prachtige team gewoon. Ja, en nu is het opeens over en uit. Het viel net leuk. En het libben gaat terug. Je wordt beroemd. Je wordt beroemd.